natuurlijk heb ik alles gezien. Waarom vraag je dat? Maar ik heb niet veel van de gezien. Ik heb altijd veel van de mist in mijn ogen. Ik denk, we zitten veel te hoog van het podium om goed te kunnen zien. Maar natuurlijk, amour. Jij hebt uw leesbril nog op uw neus staan. Dat is van de normaal, jij kunt niks zien. Want verdenk nu gezegd. Rapproché, een andere bril opzet. Zo. Dat is veel van de Peters, hè. U eens kijkt wat... Nu kan ik niet meer lezen. Chérie, geef mij een keer mijn allumeur. Nou, ver. Jij weet toch, jij mocht niet roken onder de toneel. Je hebt die wet nog zelf ondertekend. Ja, maar chérie, het is niet om te roken. Het is om beter te kunnen lezen. Wat verdekken, al die kleine lettertjes zijn veel te klein voor mij om te kunnen lezen. Oh, even bijling zo. Kom, Blaas. ik heb niet genoeg van de blaas. Ik heb in de vinger gestampt, kijk. Ik verdoe mijn brochure helemaal aan de koord, hè. Kan ik nu lezen, allemaal opgebrand. Kan ik nu lezen, wat komt op de toneel? Wij zullen kijken in het boekje van onze Philippe, hè? Mag ik eens meekijken? Kijk. De volgende tafereel is de periode 1950-1960. Oei. Dat is de ergere periode voor de België, hè. Denk maar aan de kwestie van de koning, hè. Oh ja, ook mijn ramp in de bourginage en in Seraing met vele dode mensen. Oh ja, en niet vergeet, 1954, de strenge winter. Weet je nog, chérie, toen hebben wij samen ijsgeskast op de Scheldt. 1955, alle mensen beginnen te werk 5 dagen in de week. En n'oubliez pas, 1958, moment suprême voor de Belgique, de Expo. Weet je nog, chérie, toen hebben ze gezet de grote bal in onze hoofd. Ik weet nog, 7 van die mooie grote bollen. Oh, chérie, 9 grote bal. Hoe weet je dat? Amour? Ik heb ze geteld. Ik